Herkent je deze tent en dit podium? Dit zijn live goals. Ik sta op het podium van 10 om te zien. Maarten en Dorothee en Bart Kuil die mogen de show openen. Met Zeil je voor het eerst met een remix. Show is uitgespeeld, hè. Beter wordt het niet, hè. 10 om te zien. Dat is toch. Dus je hebt een chauffeur, fans en... een groen glitterkostuum. Dit is het toppunt van mijn carrière. Het kan alleen nog maar slechter gaan. Het kan alleen maar slechter. Dag Jan. Wat zijn jullie nu aan het bespreken eigenlijk? Onze act. Ja, wat heb je met je haar gedaan? Niks. Zoom eens Dat in is op nu zijn niks. haar. Dat is nu juist. Is hier al iemand van make-up? Nu al de diva van de dag hier, hè. Iedereen weet nu al wie Maarten van Quali is. Eén Oei. grijs haartje. Ah, maar ik heb veel grijs haar. Eentje? Nee, wacht, Eentje. kijk. En Bart, Jij ook hier Ja, ik eentje. hier ben een grijze... God, een grijze god. Ja. Veel te warm gekleed. Altijd. Totaal geen voeling van kledij en seizoen. Ik heb voeling met andere dingen. Dat is waar. Ik vind het wel raar om te repeteren terwijl iedereen erop staat te kijken. Dat vind ik echt een mindfuck. Ja, maar die mensen die komen speciaal kijken naar u. Voor de repetitie, ja. Ah ja, het zal wel. TV-dingen zijn altijd kleiner in het echt. Maarten in Ticht is hier zo groot, hè. Mensen weten dat niet, maar... Test 1, 2. Ah ja, ik hoor u. Zeil je voor het eerst. En dit is toch maar een repetitie. Het is met confetti. En het is echt aan het regenen nu. Water is er genoeg, hè? Vincent van Geel zit vast op het wc, maar nu moeten we een keer kijken wat er op dat papier staat. Gelieve de deur niet op slot te doen, enkel te gebruiken als mannentoilet. Security is er. Eindelijk uw outfit. Mooi, hè? Met een witte broek, zoals Bart. Prachtig. Het was... Bart heeft mij geadviseerd om ervoor te gaan. We zijn gesponsord door Dash. En ik moet zeggen, het bevalt me wel. Een witte broek. Ja. Ofwel een kort broekje in het wit. Rustig Bart, rustig, rustig. Ja, maar het is maar een voorstel. Ik heb geen broek aan. Maar wel buffalo's. Ja. En ja, net kousen. Ja. En glitters. Allee, kom, het podium op. Hebben jullie nog laatste woorden voor jullie het Vlaamse tv-landschap voor goed gaan veranderen? Is dit door de last post aan het spelen? Even een beetje respect Laatste woorden nog? Respect voor onze Belgische geschiedenis, Jan. Het is de last post nu. Ik heb er zoveel zin in. Goeie laatste woorden. Allee, roulé, roulé. Allemaal matrozen, ja. Matrozen. Prachtig. En ik ben de kapitein. Zeilen hou je van zeilen. En jullie gaan dansen? Ja. En kennen jullie het dansje goed? Ja. Goedenavond, Westende! Van wind en van water, van wind en van water, van water en weer. Goed gedaan! Dat is wel heel plezant. Heel leuk. Ja, met confetti en al. Heeft Maarten het ook goed gedaan? Ja, heel goed. Vond Maarten het beste. Je waart de beste blijkbaar. Dank u. Zelfs de Romeo's zijn er weer. Aan de derde moet weer achterna komen. Je kent hem, je kent hem. Davy stikt dan nu op zijn vrouw, dat is niet schoon, hè? Ja, maar Dat is gemakkelijk. die hebben veel smink nodig, hè. Dat zit heel lang in de... Nodig! Ja, nee. Blijkbaar komt hij soms te laat en is het uw schuld. Omdat hij vindt dat je heel veel schmink nodig hebt. Ah nee, dat is juist omgedraaid. Maarten en Dorothee vinden dat er niks meer of beter of groter is dan 10 om te zien. Wat als ze zeggen, dat gevoel dat heb ik ook wel. Elk nummerke heb ik zo leren kennen via 10 om te zien. Dus al die kleine kindjes die nu kijken, Die zien u die zien mij. Oh my god, ja, en echt. die willen nu allemaal u zijn. Oh. Beginnen, ik heb nog zoveel. Tijd. Ik dacht mijn stem net opgewarmd te hebben met een gembertheetje. Ja, en dat, inderdaad. Het was zo'n beetje een heese versie. Ja. Blijf Ja, nog vooral, even hier. Blijf nog even hier. Vooral dat wil ik voorkomen, zeg maar. En anders, fix it in post. Precies. No matter who it is, I still miss you. Wow. I want you back in my life. Zeg, ik wist niet ook dat jullie naar Maarten en Dorothee kwamen kijken. Ja, wij zijn alleen maar hier voor Maarten en Dorothee. Volgens Maarten en Dorothee is 10 om te zien de absolute top. Dus je kunt eigenlijk nooit meer iets hoger. Wat denkt jij? Dat is ook zo. Voor hun zeker. Over naar Jan.